oudere mensen, nog oudere mensen, dat die straks met een deken moeten gaan zitten omdat er geen gas meer is. Daar moet je toch niet aan denken. De energieprijs stijgt. En dat kan vooral voor mensen met een minimaal inkomen voor grote problemen zorgen. Daarom wordt er onder andere in de wijk Geitenkamp ingezet op energiecoaches, die helpen besparen. Als ik mensen spreek die een energierekening hebben van €250 en hun inkomen is rond de 1000, dan denk ik, ja, dit is niet de bedoeling. Als je ook nog een huis huurt en je moet de huur betalen, dan gaat er veel te veel geld kwijt aan die energierekening. En dat kan echt met €100, €300 in een jaar naar beneden. Ja. En als de energieprijzen stijgen, wordt dat alleen maar meer. En dat willen we liever niet. We willen voorkomen dat energie een probleem wordt. We willen dat energie bereikbaar blijft voor iedereen. Maar hoe breng je die energiecoaches aan de man? Juist, door eten. Stadskok Martijn van Butselaar maakt gratis eten in de wijk. Toen ik dat gevraagd heb, gelijk ja gezegd. Want dit is mijn wijk, de Geitenkamp. En ik vind het heel belangrijk dat mensen hier leren ergens mee omgaan. Maar ook zien wat ze zelf wel kunnen. En het samen eten levert al enkele inschrijvingen op voor energiecoaches. Ik twijfel, want ik betaal heel weinig gas en licht. En ik heb geen tochtig huis. Dus ik heb zoiets van, ze mogen best komen kijken of er toch nog iets te verbeteren is. Ja, ik ga het doen. Het is niet echt nodig. Ik ben zuinig met de dingen, maar ik denk dat het misschien nog wel beter kan. Je moet hier gewoon een normaal doen. Als je met een stopdas voorkomt, dan zeggen van, wat die stopdas hier, dan gaan de voordeur dicht. En als je met geitenwolle sokken aankomt zetten, dan zijn ze nog sneller binnen. Geitenwolle sokken in Geitenkamp. Ja, geitenwolle sokken in Geitenkamp. Juist niet.